Dit is hem dan, de kneusjesbox. In deze video ga ik deze kneusjesbox uitpakken, kijken welke planten er allemaal in zitten en een kleine review geven. Vind je deze video nu al leuk? Vergeet dan niet te abonneren op dit kanaal en een duimpje omhoog te geven voor deze video. Nou, zoals je kan zien zitten verschillende planten in deze doos. Op de website van plantje.nl stond aangegeven dat er 10 tot 12 verschillende kamerplanten in deze kneusjesbox zitten die net niet voldoen aan de kwaliteitseisen die gesteld worden aan kamerplanten. Ze zijn wel ziektevrij, maar ze zien er niet helemaal perfect uit. Vandaar de naam kneusjesbox. Ik vond het in ieder geval heel erg leuk om dit eens een keer te bestellen en te kijken wat er allemaal in zit. Het bestellen was echt super makkelijk. Ik ging gewoon naar de website plantje.nl. Beetje scrollen op de website tussen de verschillende boxen die ze aanbieden. En daar zag ik de kneusjesbox staan. En voor €25 inclusief verzendkosten krijg je deze doos vol met planten thuisgestuurd. Nou, laten we eens gaan kijken welke planten dat er allemaal in zitten. Ik zet hem wel even op de grond, hij is best wel zwaar. Nou, ik zie veel verschillende planten en ik ga gewoon random een plant pakken. En dan even kijken of dat ik, wat ik van die plant vind. Dus ik begin gewoon in de hoek met deze plant. Dit ziet eruit als een Dracena soort. Ja, dat is zo. Ja, inderdaad. Ik kan me voorstellen dat hij niet voldoet aan de planteisen die normaal worden gesteld aan deze plant wanneer die uit de kast komt. Want vaak moeten er 2 uitlopers aan het stammetje zitten. En bij deze plant zit er maar 1 uitloper aan. Alhoewel, ik denk dat er wel nog eentje gaat komen. Want er zit hier wel nog een groeipunt waar iets groens uitkomt. Dus ja, deze is niet helemaal perfect. Maar hij is wel leuk. Nou, dit is een bananenplant, de Dwarf Cavendish. Dus een dwergplantje en die blijft dus ook klein. Want het is natuurlijk niet helemaal fijn als de planten echt enorm groot groeien in een huishouden. Ja, ik vind dit eigenlijk niet echt een heel erg kneusje om zo eens te kijken. Ja, er zitten wel wat beschadigingen aan het blad of zo, maar niet extreem veel. De volgende is een Ficus elastica robusta. En op het eerste oog zie ik eigenlijk niks mis met deze plant. Want dit is hoe die eruit hoort te zien. Wat dus wel jammer is dat ik deze al heb. Maar degene die ik heb, die is zelfs iets kleiner nog dan deze. Dus op zich vind ik dat niet zo heel erg. Ik vind de groeivorm van de ficus eigenlijk wel heel bijzonder. Want hij maakt eigenlijk een soort spriet. En in die spriet ontwikkelt het blad zich. En als het blad klaar is om daaruit te komen, dan komt hij uit die spriet. En dan valt dat roze deel wat je hier ziet, valt eraf. En dan komt dat blad zo eruit. Dus in het begin is het blad nog heel erg lichtgroen. En dan wordt hij steeds donkerder groen naarmate die ouder wordt. Dus dat is wel heel erg leuk om te zien. Dit is dus ook een ficus soort. Er zit nog een leuk kaartje bij met een peertje erop. Ja, ik hou niet zo heel erg van planten die echt zo klein en opgepropt en compact zijn. Maar ik kan me wel voorstellen dat voor sommigen dit wel heel leuk is, ook met die kleine blaadjes. Zelf vind ik deze niet zo heel erg leuk. En de volgende, dit is een Haworthia. Het grappige is dat op dat plant passport wat zeg maar gedrukt is op het potje staat dan succulents. Maar ja, dan weet je nog niet welke soort het is. Want succulents betekent dus gewoon vetplant. Maar dit is dus een Haworthia soort. En ook wel heel leuk is dat er een babytje bij zit. Of een pup wordt dat ook wel genoemd. En die kan je heel makkelijk stekken. Daar heb ik ook een filmpje van hoe je dat moet doen. En ik denk eerlijk gezegd dat de reden is dat deze in de kneusjesbox zit. Omdat hij een babytje heeft. Nou vind ik dat je eigenlijk zwangere personen niet meteen moet afschrijven. Als zijnde, en het vooral bij planten al helemaal niet. Maar ik kan me wel voorstellen als het verkocht wordt als 1 plant, dat er dan geen baby's aan mogen zitten. Maar in ieder geval krijgt de moeder en de baby een goed leven bij mij thuis. Dus dat is fijn. Dan hebben we deze, een chrysant. Schijnbaar heet deze specifieke chrysant de chrysanne. Ik moet zeggen dat ik zelf eigenlijk niet zo'n grote fan ben van chrysanten. Maar als potplant
Ik denk dat ik deze gewoon in de tuin ga zetten. Dat hij daar ook wat beter tot zijn recht komt. Dit is dus de Schefflera arboricola. En toevallig vind ik dit een heel erg leuke plant. Het wordt ook wel de paraplu-plant genoemd. Nou, dat zie je ook wel. Of de vingersboom. Omdat het lijkt... Nou, hij is niet heel gezond. Lijkt alsof dat je zeg maar een soort vingers hebt aan een hand. Ja, hij groeit dus eigenlijk de lengte in. En wat je dus kan doen, en dat laat ik ook zien in een van mijn filmpjes, is de top eraf knippen en dan gaat hij dus weer uitlopen op de verschillende punten. Dus dan krijg je weer een wat vollere plant. Want deze is vooral dus de lengte ingegroeid. En ik denk ook daarom, omdat hij dus aan zijn stam zeg maar helemaal geen uitlopers meer heeft, dat hij daarom in de kneusjesbox zit. Aha, weer een Schefflera, maar dan een variegata, of in ieder geval eentje die niet compleet groene blaadjes heeft. Dus hij heeft ook nog wat verschillende lichtere delen op de blaadjes. Ik moet zeggen, ik vind dit ook niet echt dat je zegt van, nou, in de winkel verkoop je dit. Dit ziet er niet echt uit zoals ik hem zou kopen in de winkel. Nou, de volgende is een Calathea soort. En welke het precies is moeilijk te zeggen, maar het lijkt een klein beetje op de vorm van het blad vind ik een klein beetje op de Maui Queen lijken, maar dat zal het wel niet zijn. Ik vind Calathea altijd grappig, want de onderkant van het blad is vaak paars. En dat zie je helemaal niet als je aan de bovenkant kijkt. Ik moet zeggen, ik vind Calathea's echt niet de meest makkelijke beginnersplant. Want ja, ze noemen het ook wel eens de drama-thea's. Dat ze nogal drama maken. Dus als de luchtvochtigheid niet goed is, of de temperatuur, of hij krijgt te veel licht, of te weinig licht, dan zie je al snel dat de kwaliteit achteruit gaat. Dus het is niet per se de meest makkelijke plant om te verzorgen. Volgende een Dipsis. Een soort palmachtig plantje. Het potje is een klein beetje geplet. Ik weet niet of dat komt door het vervoer van de hele box. Of dat dit gewoon al zo was en dat hij daarom in de kneusjesbox zit. Ik vind het altijd wel een leuk plantje om te hebben. Toevallig is die ook veilig voor katten. En onze kat die eet ook wel eens van deze. Want toevallig heb ik deze ook. Niet een bijzonder plantje. En de laatste die nog in de box zit is de Codeum. Dus hoe ouder het blad wordt, hoe roder de bladeren worden. Want je ziet hier ook een gedeelte wat gewoon nog helemaal groen is. Ik vind het wel een heel erg leuke plant. Deze kun je ook buiten neerzetten, want die is op zich wel bestand tegen de weersomstandigheden buiten. Maar zou ik wel, als het echt gaat vriezen, binnen zetten. Want dat is altijd verstandig. Maar verder, ja, ik vind het een heel erg leuke plant. Of ik hem zelf zou kopen, denk ik niet. Maar ik vind het wel grappig om hem zo te zien in die kneusjesbox. Dus dan gaan we er maar voor zorgen. Uiteindelijk zitten er dus in mijn kneusjesbox 11 verschillende planten. Wel 2 Schefflera's, maar net een wat andere variant. Dus dat is op zich niet zo heel erg. Wat ik uiteindelijk van de box vind. De box kost €25. Wel gelukkig inclusief verzendkosten. De planten die erin zitten, en dat is natuurlijk steeds verschillend. Want ze pakken gewoon die boxen een beetje random in. Zijn wel meer gericht op beginnersplanten. Dus verwacht niet dat je echt hele bijzondere planten gaat vinden in zo'n box. En wat ik persoonlijk jammer vind, is dat veel van de planten die nu in deze specifieke box zitten, dat ik die al heb. Nu vind ik het niet heel erg om meer van dezelfde soort te hebben, maar het is toch wel jammer. Als je erop rekent dat het je plantencollectie gaat uitbreiden in nieuwe soorten, dan is dat niet iets wat je kan verwachten van die box. Maar als het iets is om te starten met je plantencollectie, stel dat je nog niet zo heel veel planten hebt, dan is het zeker een aanrader om deze box te kopen. Want de planten zijn eigenlijk best wel goed. En je krijgt toch 11 planten voor zo'n €20. En het zorgt ook weer voor dat er minder verspilling is in de
planten- en bloemensector. Dus dat is ook alleen maar voordelig. Dus uiteindelijk mijn oordeel. Koop de box als je echt een starter bent en je wil gaan meer planten hebben in je collectie voor een redelijk goede prijs. Dan zou ik zeker de box kopen. Ben je al een fervente plantenverzamelaar, dan is het misschien niet heel erg interessant om de doos te kopen. Maar al met al, ik ga gewoon goed zorgen voor deze plantjes, want ze verdienen natuurlijk een goed leven. Bedankt voor het kijken van deze video. Vond je deze video nou leuk? Vergeet dan niet jezelf te abonneren op dit kanaal en een duimpje omhoog te geven voor deze video. Neem een kijkje rond en begin met het groeien van je kennis. Doei!